Falteraf go ferrelig an yfydi o'n sio a sy'n genwag cwmyn echtri gan y loch. Na baltyn, na dynnu, na clechgyn yn dwolchus, gach ni cochi'n alti rysys gydde. Yn yw lach gysau, yr eist, agos cwmyn fer rwgys o hwgwg, sy'n hyr y fôr chwch a fech o siachadon, i'n mach cyniafar, i'n lai hofel, mae'r fyns gan am achwn yn y bod, chan yn sacam na mwysyn o gan am eich a hen yn awn i'n. Sawn, sy'n, wel, mae ymwydych ar amylach, sy'n yna. Sy'n fer y tas yn ni. Fel mi cast gyda rwgys hwgwg an y lach gysau. Aha. Yn crwc na haine. Crwc na haine. Stad eisiau chladach. Oce. Stad eisiau nafyn. Chan ysyn ffordd fel siwr o'ch yn yw hyd? Nawn, han eisiau ymach an y June 57. On the Larry Square Nose, Big McGlangy. Agus gan ar I fi ysna seisyn, rhaid yng Nghapich te charc y cwln he. Wel, hasyn gyn sy'n gron an rwyd yn yrwyd, sy'n goro lari yn ag dan gylangu, goro ffyrwch y tyf chladig, agos goro removal van wawsach anas o'ch acw. Ja, we zijn vroeg de tyf herrig kalmseidio. Agus y station, han ik mantilis is yn dynnu na garas, 24, was niet 23. Graag, crwnc na hain. Dyn na crwnc na hati yna lach am eil sy'n rhaid hain hynna? Wel, crwnc na hain, wa di tyf am I lach gysau. Var y fel I dylsias, gan y fwyd eich ffwl gorom. Agus fer y tyhusen hei va klik na fer, sa iawn haast. Agus klik na fer fydd ysgas gynnych can eich siŵl fwrstan. Sy'n hwg yn anamedd ych agus yn ymwysyn iog, bys ni'n chwad na bradain dos ywys na fy'n man y bys ni'n anhyd, bys ni'n mwy crwch sgians gyda fer y cwl o'chlog. Chwad sias gan y 3 linig yn y fan hyn. Wel, fa ceir linig yn an. Linig yw'n linie ysl, linie chrein, sy'n liniard. Sfa sy'n dos ywys o'ch faltas. Chachan mi cael, mae ein sy'n fi cwant na brat yn doswas na hain agos grwys o fiad ystad o'ch o'r ffern ag ar yn tli. Ach, eisiau sgialwch nir chai mwst? Gaat het misschien niet. Ze mag het niet meer doen. Ach, je niet meer moeren met je. Ach, gere, am smijnig gere kan ik je schuilen, want dus ga je worst, ga je dus een TV leen. Dus je interesseert een wattig. Slok na mrahan. Dus hu huis was slok na manak, agus an de slok na manak, zijn aan de winter brand aan je laaien die gaat zuus hier uit je laaien weg die gaat zuus na win. En geen interesseert gaan ervoor waarom? She slok na mrahan, man agus ha in waar lozen waar miljoenen vergenacht in heeft. Agus ja wat Bali is een goede handig, als een goede kale heen, dan is ga je goed, kan ik laten gaan heen, van dan ga ik de jen naar das. Zet de mooie zin van nu en een schil nacht. Was dit te maken uit de geheel, van worsten tot je kan ik het u leden kroos uit de kali. Zo'n de kaliche die is, ga je dan aan het eten ska, ergens gerocht je waar, kwart is je graag, ga je moest, dan je worst die, goed hij maken de wut, ergens priorig in een station waar de kiosker, ik tergen larig van de mega de kiosker, ergens larig ze gaan laanjusje jacht in een kaliche wit, ergens waar de kiesker schoon dan je schies en daar zo lijnen. Ergens han ik een klein was zo suus. Schij route heel ik aan maken dash. Ergens de narnetrip en ik is suus zijn de weg hard van doen. Spuut. Men gaan benul. Spuul later na huur. Schijn ik in de vakmodisch gerond ik een jaar. Dan ga ik jou een vollas. Gerijn je de hokken show, hokken norgen.
gréibh níana bhúst agus cha éisisin an hanagad a héana bhúst is móteach cheisidir cha chud idir daich agus lúd agus i chéile. Óist. Sin cadach go bhfuil ar de cailiche agus go leith na cailiche díoscach. Seach. Wel, da sgealach moet ik het paropan is een santoosje gegaan doen lekker is een niet een toekel aan het teken dat gaat paropas een juk niet gaan de school als een dagje heen. Garo, we zien je voorst nog het waar kun dit niet gaan de school hoor je je fijn naar het lift en gewoon je negen daar gaat es waar neke Morris de het huis Morris Miner. Agus KHIS 45, so dan ocean BHIS 2B, so sinne en conveyance wa gan skol. Agus de skaker o dies wa adieth wa mach gewinnestieth wa ferde te moeie na wiele. Agus wa tjede wa ga ein wa kaskost agus ach weisen tot de goedanje dus walle gan skol. Dus man sardines ach. Maar veel groeien. Schijn je zien gaan Nicholson. Het was kort George waar je maken de worsten waar daar wel de wachten is wel George. Dus waar pas ik dan je fiet is een school. Dus waar goed dan je voet dan je sneur waar goed dan je ik nu ieder waar kalik het veen mooiste stel is een school. Ach kun je wie deunje mag at ze vision je skol a kreine var felvonig ik fischak ik jos verschillende ha skol agus in jo sinne mag vi sin suese groek spigeschen aan hen sinne dat zie timmiel geestig in de jaarlich in de wekkesen so heb die rinne maar ik heb die in die schön deunje steen he nu jaarlich in maar de deunje waar we gaan tarikessens, we gaan tarikesten. Dus we gaan kiezen maar Roissedeile, Barbara Meurs, Barbara Fontaine. Maar ik mag ook van de herrigen steden nog verder. Mag ik koos voor een ro. Wat de voedig aan een koos, bij kantine. Schij is die rokken van huisje na hui. Ach, triels plion in de station. Schengantin gaan ik dit vuur wat er in voeden gaan. Ik zat er in voeden gaan lang nu. Ik is maar kies je in je mannen. Ga je maar gaan de eerste van je her kleintje karo. Bij Bramuur aan hen. Ik is in de rane kan je her koven reach toelhemische rob zat de sappers met Barbara Muur. Zijn is jaarlijk in de week. Wat daar denk ik als een zegt van maar een jaarlijk in kunt je gaan kunnen komen samen brengen maar je was er geen ik maar maar niet de attraheren is een potje dan is maar de weer laaien als een nemen verhuizen als een niet gaat. Ik ga kiezen naar de skialoch in reisje. Wie is vind je glachtig in de Ramien kun je goedje blinden, scheel blinden is een school Ramien wordt je dus schimme jaren kom ik scharik tussen woon Haben wir vielleicht dat het deun die we zo kooiat na characters is deed skill had de deun was echt zo nog we gaan niet zitten. Dat gaat niet. Stoch aan de giel Brionelle, ik weet dat die is stoch gela. Roaska ha keinem nee, dus ga ja dat was zo glachtig. Dus waar de hamer dat je glachtig. Ach ja dus watch zo dat is wel. Schak een glachtig, mij hebben gemaakt niet meer gachi. Lift door gaan hey. Ach maar je nee, in de naam dus ga me gachi maar
rhywun sy'n adyn, mae ffyr cyn y la tîn. So fan cair fe sio, sgan ich mi'n cair, na'n cios o fan cair. Ys i eich da gyn. So fi mi gwybod ffydwch, gwyn mi gael ceinach gyro. Línig go bhíach ga pein. Scha mi stiachan ar is scha mi swystron neu scha mi machad nyniag ar is il, edrych cwln hei. Scha mi carmach rwch. Agus yn yma misio ffeir rhywun. Wat ydy lyn, rhywun, agus wat gyda mach lyn. Dik mi rhaid mis ffed. Wel, Yd yn dis at week na Olympics. Mae lian at yr sio agos ha tu el rwym tîn ys yn iei sadol ma'n sat yn fiach yn ffain y ffalach yn roi. Nid yw gwr? A diach mi'n dys. Sy'n ysgialach yn cochyn at mae sy'n dofri, na mae sy'n dofri, mae un ein hyn bratan sy'n dod yn ymwneud. Wel, mae mi'n eich gwyd i dod, mae fi y characters, agos wa cwmwn am, agos fasyn i lochfalters. Mae eich fi chalar, agos, wa nefig, wel, chani, nefig yn gan i hydwys o fan, sydd nefig y facad i neu, par ymig, na hwyslion, dylwstiach eich am diehyd, agos, mae'n chani gael lunch agos hwysyn. Dyn ni'n dwi'n gan i ori, fan mae leisens ac yn nôr sy'n agos wyn i gymryd ni'n chwn y fflein gan hwgal. Agos si hyd stad fi gan i gag yn fflein, si cath i gael, gaffaigat na chymryd blad chaladieg fi gael eich fes y lunch. Sa cael yn mynd o'ch i agos brwylig bys ar adig fe gyfod i sgedus yn hil, mas ptisyn yng Nghari Ewdag. Siargan i gras yn dol siachat gynnys na chyl an y gynnol yn rhywun dyn i geistach i sio sa dysmynnych o cofan yn cati gael se bw fe cati gael rad unig leit yn ystionog y fe gyrrych diolch lader agos fe gylior y clechgych so ja clechgych nat i gol o ten sy'n so chanych gyda dol ysdiachal. Chanych agus ach harwad ei drwych eis yn sé stop fach sy'n cofad ag a fichen. Sé wat yn drwych eis gyda gyrwygig caragw sawt i wachas ei, yw sofa. Co yw neis o'ch fa mi chael agus hwyd chasyn sgiach gwar ffasgau. Agus sé bal y claich yma, agus is bal y claich fan y bochdyf. Di a sydd rwy'n botl chyn. Wel, a sy'n iaddi a drama sy'n hun. Agus fel copan agus lian dod yn wanya. Agus bwchog a fi taingol gysyn iawn, mae'n bwysyn iawn i hwch a fi licad les gyn o lot chyd yma chael lochsa. Agus ola wanya chyn. Ach yn naig. Fe mi fi gwrdd y mwch ac yn iach hwt begod ys y fodl, sfad y larch oedd y leibl. Yn mis giostad. So hwg yna grames, so da mis ymach i ori myg y bŵn, agos y gorst y sŵs, go lefel y larch. Yn y hyd sy'n tri efo i'ch o'r osgial ydy chyn. Chan i lystu yna hefyd y wwnach eich ar y fo. Nach ma dwi'n doroch i ei. Nach ma, wel, fa dod fi. Gwrwag yma ymwch i, agos am y gydyn ni mi gael tyn, awn gyda gael fi ad ar gael, ach byd mi'n at y chod edrych gwrwag pilys ddech iddo fodl. Ach dyn yn ddefig, agos ma'n i yw dyn i'r wrth o car. Fer agos yn eragis, e wachas ei. Mae hyn agos Duncan Rwyddi ys Ien fydd eich enech yn sied yn y gilis y fan. Agos yn higad ys yma dyn, fi gian ys Duncan fi gad fi gas yn asfi a beth Duncan yma, so mae Duncan y wad Sion i rwag yma fan a gili. Fi gas yn asfi y tawn agos yn higad ffed agos fod tŵ lach gys ei i gael siachat yma hadde fi cwyd yn y dyn en toen had ik gewoon toch een naam in school te gaan neer, school te gaan op, maar shit. Ergens je gaat zeggen maar had, ergens korriki gaan niet schelen. Zo goed maten. Ze hier toe te gaan gaan dus how shit. Zo zo tof maten, je maten. Ach helaas, gewoon dat je
the Mahalik sort of, well, Finlay, you must be a really patient man. How? Anyone who called me a shit every morning, he wouldn't be there in the afternoon. Sgealach yn cylio'r agos a ffol sioch sy'n nawn. Ach, ha mi son leim son ha wsar y fisas as choinnach noch agatein an doich nach el môr an haris ar na bleonigin. Agos leim gan bleonigin. Se hiad chiel profession dys doch af agat risio choinnach an ysio cyn y faw na doffigat ffolum choinnach. Agos faw sas yn y grwn ar project as y sgyd agatein. Hier doet choinnach wa mi sas an sy'n y cadet. O, na cadet, o siar. O, is hoe maar in de cadet. Wel, geen is zoals. Wat zijn halen aan de laken zei, halen, collectische halen, wat luurpost, wat collectieve hele. Dus daar is nou een kaun. Dus kennen is kaun hele. Dus wat dan ook al stelt. Dus wat bij Jan laken zeg, dan een keel, is dat kan je de meeste wie het schiffig in de. Ach, wanneer je een cadet zou gaan klagen, dus in de jaarlijke halen ook at 2 uur, dus wat platoon en worsen aan de laken zei, aan de niche, aan de laken zei, in de weg, aan de Stjorneweg, aan de Schiapost, dus is een herrig. Dus in de hikke ga ik aan de stuurig. Als je kan je een goede schaak kan. Dus wat in een balans luurpost gewoon cadet. Dat die vroeg. Dus ik dus een pleonde gees. Zo'n is een hele man wat ga ik. Dus hoe je kaladiek is een hele man goed in de cadets. Dus wat worsen wat Roimpik gaan de kitchen agus toilets agus cupboard agus roimpik agus is roimpik ba naar me die agus van de 303 aan de hand van de bleon de koningin wat voor was ach wat dan agus wie zie je nu drillo agus is je een hele man ga je gaan die in aflonde dienst zo'n aflonde dienst hier is in New York aan de Nottingham. Hapas blijten toevallig als een jela. Dus toen de jaren, ik kan hem gaan gavi moer heb, dus aan 3 jaar, gaan gavi moer, is zo'n skiing. Ach in de rane zien gavi moer, gaan we niet die. Dus gaan we kalp jaar, ach koshach gariarik pas. Zo. Dus kan hem haast. Greu ook, nerva was ik kaun. Is een rieke moeilijk zo ha koffie voor, zoals Justus. Ik zie je moeilijk, dus heb ik koffie waarom je moeilijk hele. Zijn hier toch een moeilijk zijn waarom na koffie supposed to be. Lunchen dat kunnen dan is en je ha voor de kustus. Dus ha nacht je koffie haast. Ach, waarom je galer? Ach, kan je en dan is gachi, dus han ik hier. Fijn de paard, daar kan ik ook het geen rustig. Geen rustig. Maar de misschien waar ik pas hier niet meer vaardig. Zo zijn we nu misschien vaardig nog. Wel, gezien de noppel dat tegen is, hebben we gewoon zien dat je zo'n prima op het spreken is, maar zo'n soort van gemoord en geoloog ook kutjoch. Ach. Is hoe pak er maar een de profession te waar het afgekend vallen kan je toch eens waar het dan gaat kunnen door naar groot. Wel, je terug te man. In de gek met chaperon wat doen gefijn op het department, want zonder zin waar nu ik ach ga op het tong worden. Dus ik op het naart is niet mijn het niet SSS. DHSS. Så kunne folk hele mig. Skjøse har fattet de vertiskers Bjørnreis, Bjørn Herriks, effegenært. Hvem i alles noen torhane kanskje van sånn forlamt til Michael de Bakkevin,
naimsin. Sa cynnig myr heb gael hiapost. Agus fagan gael iechgyn dain fa sio. Agus fym fi gyda chaliach fydd grid lwc out. Agus hanna mis leis I chys. Agus rog byn aras. Ach fa mi coed yn y fiarstad al hias. Agus cha mi sias am hoch gyd sgrog byn aras. Ach ar wa coed yn cael leis fiarstad gysgu byn aras. Yn hwnig yn dain mi leis hias cha wrach ag awn tig. Fa dwi'n gyda cwyding yn elw van de vulling ska bouwen van de DSS. Maar ik heb de weg verjaarstad al gehoord. Ach in de gondik ja school ik op goede kanaal recht daar gewoon bier te gewoon terug kan ik die kiezen. Ik is aan ik gewend worden verenigd de wis weet je fietken kromische de gezegd ik is logisch veel kutjer. Heb je al zeggen? Heb je al gezegd voor wat je de likalsies. Maar zo wat was een M&A race aan terug. Dan nooit gaan we go volm kanjes nog. En gaan we go volm kanjes nog. Dus ik niet zijn. Nog roeien de gewoonlijke naam. Die wil je nog eens? 1982. Waar meer gewoon nodig. Dus wat skemmen wat leren toorschrijven gewoon. Dus han ik een oorschen skemmen was zo block release community education tro allerlei tro college apparaten. Dus ga terug dat in. Maar deze toorschrijven Charlie Nicholson waar heen de hoge station. Dus Tarawat Dokus. Tarawat Onlog. Uit. Dus begin dat je een koers was zo kon die fijn was die is het schalting snel als keer nog die is juist krijg krampiens vers van de kleuren kon lagen de koers was zo ze koers eentje nog gewoon dus dat in die blok release ja nu dus is hier Leon gelaven terug dat ik dus was in kennu route naar de realiteit van mij aan de nachtje schöne Summer Street Jernisch dus wat het jullie kan worden de vind je weg triplet jacht le heb je drugs van men had een jolige nu ze wat drugs aan ze kluus neving route naar Joschen bedoelen van dus ik weet hem uit dan aan de weet je die wat triplet de heroin dus heroin, dus fijn zeggen ach na kopen hier is tuurlugers naar artiken ach wat twee wat veel micro je of ik het gemaakt wat de zoals waarom ach wat twee ik moet je mankeren dus in die vergeten van als je lugers is wat in Martin Killoen wat er te weg gestjag appareren. Zwaar hin kon in die weg unemployed. Dus gaan te groeisig deel aan naar geintje man. Dus in die gehagi die heunje. Ja gehagi dat is gewoon weekend. So week on week off kan je geen goed rond hesten de koers de bakken is ook gaat op jaardag fallacies gewoon die punt aan de nu aan die naartigen ach schies wat de kop is van de konen schies meer aan rood zo schies niet in de figure weg van de konen kan goed aan haar is naar waar upside down han ik chief inspector police sheikh hier in je huidige weer naar is geforschen gaan ik een doorschen car policiële zich hier te trainen de inspector ook al geschoren aan huis van alles want wij heen eerst gewoon voordat je niet wist wat je wel gaat je lukken dat oest maar eentje nog kopen kon die tuinje ze gesloten in kronen ik nou had me graag is lijken zeer dus Paulogans wat je fijn dat er onafzag maar Paulogans nog zo ach wat triplet ik le kluusniffing dus als we maken hij ja ga je daar heb pro cheeks was ja Paulog ook dus ach waar eentje nog want we gaat noorsen protesten te moeite tegen bij maar waar die het de kosk
barach na wasen fein an de seachgain. Dus we gaan een weinig in aard aan de hen. Zo, ik kon niet zeggen, voor wie keer die zo is, aan de kruis nog krijgt je toch ergens kruis nog ton skalken, Kjous, Nicholson, fieken doorsen, doorjelen, waar tu dat de jallig. Ach, ik heb jullie daar schon kruis nog getekend. Hey, ergens kan je goed in de manager hem kan barach uur man een geurig naar welke man de Chairos maar misschien ik kan hier kan vallen. Zo een korm. Hoe een korm. Ergens hör me had ik nog bij de was zo'n aardige gehoor. Chakromisas aan moeten kan je nog bij youth clubs van de cadets was in Noorden we zaten aan de club naar Lochen, smie ronen de zin. Gemistjach had ons gevorst nog geweest. Zo'n het woorden de rijntje zin. Ergens heb me een plankje ik gewoon. Zo was zo en ik was me aan de fijn ik cool nees en ik mankel. Ian. We kennen die Patrick. Zo de had shoppen ze gezegd nu am kitchen me kwant is. Die hoppen. Oh ha DM retire. Kom DM. Dus wat meer jolis goed DM tro in een kruisje dan. DM mag gewoon je van hemel en oras stjonen wij. Ga je heen dus Jock McLennan. Brutigen huizen die week. Dus hör mich gut gelang von in een kruisje dan zwasen aan voor dat stjonen wij. Agus sinnig hier trip le fisgons of the with the DM. So line a station han ik kudigen dedes. Bukustjach schon jappa scho. Maar min worsen komor saas aan de neunig reichtelen. Voor ga je gruge meer aan hoogkuten smee ha president de de neunig economie. Agus hoorsie scho. Wel toch wel hier een glauner zo waak als via geen goede kanalen ergens bekend kuus gebestjach schon lopen. Goed, ergens hij zegt hem zo maar eens er was na oras stjonen wij economie. Wel, hebben zo'n prien uit maar eens gaan nou nu. Ik weet dat ook het prien weer uit maar oras stjonen wij. Ergens in Jerusalem zijn over zo'n rechtje kunnen oras revitol keert pleinen. Skal heen reviant check plannen fiet. Ach, is een la chorik in de la. Heb ik er een paar unie gezegd dat die prien ha lachen zij ne lachen is ne roten als roos saas aan de zin is een keer op de smu huizen wie saas aan. Maar hoort verder maar naai ruchte. Ik een paar goeie te spreken waar het aan op het kleren gezellen. Hebben we weer te fokken voor welke maar ook, ja, wel, hier kan je hakken. Hier kan je hakken, maar hadden dus Sandy wel geweest dan. Maar Sandy waren worsten toch al tegen. Ze hebben een hoek gehad. Zwaar post ik maar liever naar teacher as Nicholson. Dus ga je look at me on September 55. Dus veel meer weken aan de jaar 57, waar de keurig gepreid van zijn je mag gaan hij de hoeken mee skiasker aan de 57, June 57. Dus waar gebeurde was zo op de hier is van hij. Dus Sandy tot de marl maken ze van de broken woorden weer. Dus hij maar had no one dus je warel had van de gieren. Ze zijn goed clear naar mij en ze wel lachen heen. Dus gaan we daar weer dus. Ze kunnen hem leiden van motor bij kijken. Ze zijn graag hier Johanna met de wapig. Dus in Huka dan ik even de motor voor gehoord, maar no one pikt toch nog was zo. Dus die gaan we in daar weer. Hoe keurig ik dat had? Maar keurig is kroeg aan. Maar waar ik kijk die koude heen ook naar heen. Dus waar kroeg ik in. Maar kroeg aan
géirí suas cruch agus céirich agus ha lá feink man na chula bailile sé lá mór an lá feink sa céine in bhe scoil geos ag aim de holdes vi sin fein gachi ag mé lá vi sin ná roiich gachi cos mis ag mar chhlaachke ní heine ma dhéidir de dún sé láhíh fein ghlachas é an agus bhí sin roiich gachi cos mis an hiide an den eig go sin just go leor gan neig sin hín ach de cuúrich sé cuúrich het de jaarlichte van ach cuúrich chruig ach ga worden op kure ik de goede tuin van kurige de ieder waar de goede loopt few bonnig lo heen wat kurige ik spreek dan jullie kwant is niet dus wat bovenje ieder waar is een goede loopt kujer dus aan de is jij para was ze lachen ze hier ballen krijg schon surface receipts ga je eerder kroeien wanneer je juist gelachen zei aan de 58 agus ga je leerdige aan de 60 agus skim wat ga je en dat je kan heen ga je nu credit station kujer agus ik kan hem haast maar de garig plas vonje en dan ga je groeg de gelover waarom ik een keer schoon voor bonje mee ach ga je skimmen je nu dus niet aan de skemmingen die nu ga je boersen malensike. Zo kun je hem hier twens dat je is liet schienske dus je is zeg het de halen kan ik echt de woord. Je echt de woord wat dat zeggen gewoon volkomen. Dus wat echt die gaan hier is. Ach, wenn echt de woord dan at er log 20 is twee mantelisie. Je twee volles twee in suike want de machine ze is aan de gassen dan mag ik ook naar een uur aan de hand. Dus van het beetje dat ik wat aan TV ik zo'n huis ik maar zo'n zaken nog grote fijn firma als een lochtak dat je nou. Wel schinde hier de locht in de greik met klaar ik dacht dat mijn moeder kan is hier. Je wie maar had is met Colin Valeri ik Colin dus Jugelari roeien vergelocht. Jo. Dus dus is met die oude goed mensen kun je die hadden ook een goede beelden. Dus wie kallen is lari, wie maar is door kunnen jaar zoals wij zijn gerechtig. Dus heb ik eigenlijk in Chies, maar misschien fijn kan lari heeft te voor kook. Misschien kan ik jaar gaan hebben. Ach wel laatste was je in een janak. Zijn ik te maken mag. Agus ga niet hier maar had. Wie eerst die kan je gaan. Oh bij. Zeer ha maar. Agus zo haast geen nodig als je ons val af. Ja. Hoe gaat ons ook maar eens. Ja. Wel hoe dat ik ken. Want lees een microfoon. Ik een duimsje. Had ik me kunnen lenen of wat er is. Dan kon je het eens keer al gewoon. Kan je was je nog eens wat kallen geestig die de waarheid die maar hadden maar geen is je nooit nog ook programma kalik het. Dat jij er ook eens voor. Ga bij je de waarschijnlijk. Oh je gaat bij wie was je niet. In de galate waarheid. Gewoon dat kallen die kallen wel gek naar binnen schiet. Oh, ga maar gewoon niet bekijken. Oh, wel. Oké, maar ach je deze keta aan een dooi op het ferry, op het wegen, waar je maar vast je te vast zoals. Oké, schema je niet graag. En we gaan zo zoals kun je ook kan maar stok spelen. Kijk, ja die heen, is net de weg heen, gewoon te heen, tor aardig je je. Dat je kan wel samen met een politieke gerucht nog. Rij, waar tra. Anders dan vallen ook zo wel. Wie is die zo kritiek geworden met lach zei die zoals. Wie nu maar we kan fijn kan. Kan zo wel zo wel. Zal onder me heen. Ik zou onderzoeken. Men gaan het pallijo wel met maar het is de raden. Ik is wie zien winst koschach kijk skolhioos je zo wel.
So kun je wel, mi kosak som schießen schian du stad kar moor du was show. Dus koos a haar ach don lare sei smordi are sei truus na kelling an kon jene de goal. Dus hu misjes lift de hovel aan de kar don lare sei aan doch mordi. So mi mordi ik ken gadi bronne hen eken hij. Dus ha va de hin wat doet er ook in school dronken karosteiach me hen hebben de bjarn regens me va. Dus koos schwach mordi le dagulan. Cúg an híon idir ó Ross blach an tan, agus cúch ag go dhéan goramol ich os si blach in dar gin dig weisen tú. Da chu ma gobrich schon blionichen agus a mis gé die sues konische husin agus ha vich mordi van mordi anamor agus a keine menation was de de hen hebben agus waar firmen wat de waren die nog stehen wat natuurlijk me hen hebben gekregen minister wat heb dat vuur naar de heen waar iemand te galava wat kun ik mordi dan meer van ha kolkro agus so wie in dol hovel agus wat daar is zo wel men geen zit gewoon daar is een mooie zo wel doen kun je kijken aan kattel. Voor jeder gaat het wat in. Grotieve deelnemers van wat daar is tegenhouden vastgelegd. Er is nog wat gaan wat al raad. Wie gaat dat? Gaat dat ieder schon. Ohne je gaat thees, je gaat je gaat gewoon niet ieder geloof gaan doen. Zwingem host is dat dan. Zwig daar niet. Man gaan gaan dan in de logichen. Van schon een is dat dan. Er is er kan je van niks een van woord hoe je. Agus wann dradig wann ha naran scherfichen agus man boot keke so ga slot ne spite we giori mit lof na bunne na brisket fer ga machen draade was jos jotur we giori a chos ja fein groense te hoorde wakke agus in hietjes gaan hoor am fein bunne so hör mi bunne schon koor grootjer is koort wachten van fijn punnen hoe het bestaat ergens ach krasjen wie tuin staat ergens kleerig schakere factoren van hem henad ergens maar had na jemas wie het staat is schon kutje nu koor nu thema goed gaat shit kjas na thema goed gaat shock kjas zo gaan we je Jan voor te gaan in de ocean ergens in de gaak met school, ben bij de waar, waar mij in de naming, ach, ga je niet meer, dan ga je het ergens in de werkrand, ga je het maar gaan de gele, ga je ergens galava. Zijn ik gevaarlijk om is, ik kan toch geen kennen, het kun je bij jaren, die naar mij jammer. Ach, gewoon mij, die had het. Wat claim ik maar ik was roa 36. Dus hoe het waar wat ik was eigenlijk. Waar lochtrum was waar wat ik in nee, was in tot fat season. Dus heb je wat mij kiori. Wel hoor eens. Schat ik om je. Wel het hoor eens een soft option weet ik plan ik dat je rat stornen bij. Ben je watch geen naam kun je Oh wie zeg maar. Ach man Graham laat toch als je daar stal brin maar in Noras riest. Ach van saas dat gemore saas dan ga je een kruisje aan de stegel als je naar rood. Wel wat kan ik maken is het wordt maar ik film kan je nog wat games daar placement die nu. Dus een andere placement dat mis san komodi kochen de paard. Ik kan misschien wat kochen waar je weer toch aan een leonigen ach ha gruimschen ik en hij ach wat kan je het toorschen worden le is dus via die federation waan hoort komen wat een grootje dan de psychisch suus aan de moeien en pikken voor geld toch. Zwaar vieren kroa veeman schon woeien. Dus wat kan je met ze hebben vee nice schamisch aan. Dus
a caine mi an crechten mi an Salanangi da diese wenn nur das an jo agus wat ferret Jim Hunter or dydd agus a da rwt ystig na ma chaine ha ik chynnu sin hwrt Salanangi the is who's this man Jim Hunter agus do ye gis chulstin na half kama he writes books Jim they're the only people who make money out of crafting. So I haven't seen you writing any books then. Agus wat de blien scheinig mis hoort mir dikken agus Ian Crichton agus I don't know who that person at the back is, but he's the only person who's talked any sense in the ear tonight. Sure, who's it? Stay hoort u, wel geen night. Wel, ga rom misschien al die doors na. Van de Spanje hoor zitten niet. Ach kan je gemischen was een zeg het code die is op het kruidtig pas weer vallen. Ik kan je van de worsen ga steering groups gaan we de steering groups van mij in de zin schrijven sin go ha builen stieren van de hele schrijven sin doorsen go nee boer agus kon hoorsie mee genoeg als van mij samen kon ik mis zeggen dat dat gaat ik goed maar mijn garige is zo'n duizend herrigen horsig agus gaan we doorsen ha de meer karig in de en is makra zijn legation zeggen dat gaan we zo gaan maar garig na en is makra waar voor vaskere gehoord ten je kasten gareren ten je kast gareren wel is me nog gedaan als je de kwante daar gewel ha een grootje wel haar femi en wel is me wel aan een daadje gaan waar eentje nog wil je wekken aan een goede gaatje gaan dus hij kan hem Alik Mordo, minister van de Gandeloog. En ik zeg een eig, ergens waar ik gro. Dan is er wat post, ik tje wat kaarten ga aan de hele gewoon. Ergens waar de Vikings ga, gewoon massa wat eindig nog rechtje. Ergens wil je hoeka Edison, ergens de ganjes nog. Ergens de rijderoute van dan is er niet ga. Wat hij voor ik die op het een groeite. Dus ik hier verganiseerd buiten lachen je nieuwsgierig, door een geschreven stoonlog. En ik schoon ik garoana groeite, en ik gaan door als gaan een maar aan dat je garom boeren stukje aan. Dus hoe kan tuinje komen? Dus aan de natje man kan het toe hier hoe is toe kaartjes naar huis gaan zien waar man community association zo we kan je gaan kijken zo duizenden euro de nacht het kan wel gaan je nog bio maar zien je voorst nog is de hele wat door de hele dal gaan naar de hele leon de tol naar begin de leon de nooie Eurut alamas aan priorut mij in de raad zaadje in Saskeren namaken heen Amerikanen ook even in China daar scoren maar ik vind aan de kust van zo reis. Ze na had al door een raadje naam maar zo heen nog goede gebit al door kochje die koach aan hoe hagel agus op had al hakken heen en zijn ik mooi wel. In super goed cool dat de hanne mooi wel de hamas en hakje. Zo als de plein in haron dat is de kwart daar zo is toch binnen kisten snakken. Wel mooi wel ze pijn naar kronk. We gaan zien je pijn dus aan de leider de paard. Ze immer de kronk bespijnen. Ze van jou aan hem een toren als ze gaan te dat liefde is naar mooi wel. Ach wanneer is saas aan de twee keer doornweg. Ergens was je daar hoe kan je raad daarin is ergens raad Ventland de Gunnaard. Ergens heb ik toen bakij van Oorsen in de goal. Ik heb geen verkerum in de goal.
han ik gesteach gaan doffisch aan de jola, dus je konisch boeien, waar Nuchran Oppenheim, ik jullie gruwig, kus ze feigen kan je nog shalaf de first gaan skemmen waar vijgen de goede doort. Dus je hier met ook aan hoe ga ik kan hem zien. Dus ha gedeeg, ik schijn door zijn t-shirt dit board, ik in de naam, dus ha en kan haast Angus McDowell, wat dokter beskiede, ach in een hoorschige boeprot met een vind je wat hij dus ga morgen, maar wat er niet ik torsig nee mogen wel. Ach ga je moeilijk was zo goed dat dus ga je mogen wel dat dit maar aanham, because morgen toen is na jaren kan een vrouw had wat daarheen voor ben more power langs gezonde gaaiers nog. Ach wat jullie al geven de badje. Schija wat kun je halen wel allen nee dus hoe dat zo ka wat was een doel Macaulay waar waar er al was nog een wiener. Noormocht doel Macaulay dus rukig naar gaat gaan waar had ik die zo's dus verder wat geleden waar naar private secretary ik hiet. Ik heb vrienden finished dat hier. Ik heb vrienden finished dat. Zo'n heb jaar nog wat goed joh, dus laaggestel. Dus bazen nou, is zo'n machine tijger ga dan je Oppenheim. Zo Oppenheim, kun wat jullie boeiende goede hele, een joog shalaf te geiren gaan lezen. Zeker naamschen waar die is. Chimmer in het pikken, want dat ik naamschen waar mega wordt heen moer. Dus waar kwam die 133 te krijgen je naart. Ik is maar een route koper gemaakt. Waar ga je nog te leggen? 2 keer die het ga je payen. Dus wie hier delen, ik is het. Dus je eentje nog maar een koper hier krijgt 3 keer die het dan. Maar schinnen na de parkje, dan ga je roken, is in de paard in de hanik de keurig. Ga je hun die ook gedaan. Ga je zoals je niet wel haschen heen eentje nog. Dus wat kun je hoor lees kan hoor zich fijnele hoor zich te bedienen is correcteerd dus chef iets kook je niet dat je het waar SSI toch is twee keer woord is bij de paard dus waar ik in Eimschen waar lessen wat kan je door een weg hoe narenjig is de designations is tegen zo goed elkaar goed dat kan je geirend pik de door weg waar de zoals toe snel honier dus dan ga je honier hoor je genoeg pret maar gaan je dus dan ga je zoals toe had ik goed maar je interpost lezen naar kun je zo ga je pas kan gaan je nog komoor naar ei dus ik ken keuzen ga je project na paard go public inquiry dus had ik ga op feitje ik goed go dan ik decision dash dus ja ga die project na boel goed dat zo dat kette schon zo dat doorn verrellen ach ik ken keuzen waar zullen nach boeren gasen show goed dat lezen zo ga je warak ha company
dhéanamh sin. Agus thuaidh company GDF. Agus bhar dá riecht na códaich in Eckeson, Rúsan. Ach chu sinne, ina chuda seo amach, fisamach, chud gan híisteach schon go mí géatsan na múin ach sinne na hír, well, ma sin macailóir sin quantastéin a ag cíineachil sin macailóir sin go cébal saite. Agus sinna raon sin agus thua sinne. Le hamas mé chu teich fan na hól, ba hól riarich go leor go sin na hachrich. Agus ha ina bhesin dá réiche na códaich in ag héin, thua sinne chom gat a chró crowna na spaite go an halú, na códaich in aginne réich cuideach. Agus sin na hachad. Agus sinna ga coinsnach na lochan. Nu kan de lochas skieden de paardig spart de coinsnach na herrig. Le ha storas wat shachat is 3 million noot. Agus sinna kamal mo wel dal haast konjik project. Dus me ni project voor. Als je niet priden Jean Draas se bleone ha Davile figet se 3. Deze zie je gewoon een gewinnaatje ha show. Een gewinnaatje show ha ik GDF scala sannig door EDF scala agus sanis ha company Eurowind is sjálf talu ein is schon ha esen fiachen die route gedort. Ach verhoorsich goede kala haun ha sich arge ganaringe ha woonje ha risk ha komsen ik de kreine woon ha kudie graun nu par koach kan ik dit na goed tuin gai ha riach het vat het binet shiach koch 10 megawatts dus hazen de kwant ik het jalawig aan en gaat de viagen die aardig cos meer nes komse geif project goed dort agus hazen de unie hoe kemiat gesol is schon jalan goed gaan grid ik dit 2030. So SSE is geld in een soort gemeet komen zich in de Nederlandse goal. Ik geef 2030. Wel, bij Kujik bio hier shows toch als je is hier te maken de goperig mag. Wel, maar hakken ze bij waar ik de Nederland en dat ik kan noras. Wie hedische met miljoen maar daar kuisne garige ha korum man ha korum ik in de twee stornweg een goeiers nog zal een is zoals die keer fiet megawatt dus je shin lesje goeiers nog ga je laten le fisons in heel ik wil goeiers nog ik wil korum ik goeiers nog twee gai ein lo heen a hanard roei a kruge gaan je waan gallen a gaan jenne was jeme se goeiers nog is aan sinne shalap en sinne goal agus kan ne konarten we bialu se hepialu in je viagen in naart haast Shachije ginges de hachers huisen ha furtje ne hier den ha sas as gnewa gesashen am so kriocher scho draast zich lachjes a heen guchtse den had jallig in de smu aan de lach gesai laju vol lachjes echt doke ga je nooit kri waun is het urtief gaan je ne kelien ga voor eigen jagen nog bekundingen sta jagen daar ne kutje savale nieuwe koos nieuwe balala wie kundigen sta keli waar buurt de monen gaan agus wie skippy en ik ach Paul agus kimmen wat cheat ik doen je what's the new ga je cheat het al goed kennen ik wil al gaan agus wat de gewoonste fjallga het al elam punt wonig ela tot gach in de monig dan gaan ik het happy jouwer en wie gewoon ik in huis wat tractoren
is wat vlakke sei wat corona was in het hak dan en gaan ze gaporeen kom ik gewoon een hak wat ik die placement die beperkt tractor in een hak de romi dan van de skiën de loch geleerd agus wat dooi behe materiaal aan de hinse wat lachen sei wat lachen sei maar een goede palele is zo ga je nog duine kwantiteit hele dat we gaan te karakter met de stoch leven die hele lafaik ga ook u dus in navating dus vaat duine voor de ganting gemoord en her hij ach wat mogel het eerdussen femelig valakien nog eerteren dus ga ik bekend zien in nieuws maar de waar wil ik Ian Harvey, onze gemeente nog weer dollar kost kan haschen. Amateur chillig stochen zo'n koorstellen. Dat de gelukkig stochen rohalitje nog leidje. Ach draaste Ian keert meer de tijd uit te raven. Dus schöne Ian, jongen, lach gezegd.